Veer prins Rick I en minister Gaston, stadsprins en minister van het 974ste jaar Oude Valkenberg aan de Geul. Beschermheren van de D1-meisjes van de Valkenbergse hockeyclub Sint-Borren. Stadhouders van Koevoorde. Grootvorsten van alle horecalui, kristalpupjes, trommeleren en fietsrenners. Weer zinnen en weer verordeneren en proclameren dat we allebei gereed zijn om ons allemaal voor te gaan in de komende vastelavond. Dat Valkenberg dit jaar met een prins geboren in Koevoorde en een minister geboren en getogen in Sup bij de Bosjulen. Ten negende, dat de Luos misschien beter kennen als de jong van het meisje van Schreitel en de zoon van René Dorre. Dat we samen, ten achtste, dat we samen al een ingespeeld team zijn. Omdat we iedere week als coach van de meisjes van de D1 van hockeyclub Sint-Borren langs de lijn aanwijzingen geven. Ten zevende, dat we samen met de Valkenbergse jeugdcarnaval dit jaar een zware familievastelavond gaan maken. Ten zesde, dat we blij zijn dat de molenmaker Joep nog immer bij de Valkenbergse Buk is en niet naar de Bergse Spoednikkers scheidt. Ten vijfde, dat we met de ode aan Valkenberg en samen met Ken en Bob ons verheugen op de komende dagen. Ten vierde, dat we als eerste prins en minister een privébushalte hebben aan de Prinsenallee aan de Spoorlaan. Ten driede, dat ons kinderen en partners juist zoveel mogen genieten van de vastelavond als we dat zullen doen. Ten tweede, dat we niet alleen een prinstempel hebben, maar zelfs een eigen geulpoort die boven het gemeentehuis van Opperbok, Macht en Eurlings uitkomt. En dat onze Prinsentempel zich aan het Dorpplein bij Jos en Marianne Amerika, dus Brasserie Amerika, bevindt. Ten eerste, dat de vastelavond in Groot Valkenberg dit jaar gevierd zal worden onder het motto: wil ze van de vastelavond genieten, dan hoeft ze niet het laatste de koffie te sleten. Gegeven bij de Geulpoort aan de Grote Straat op zaterdag 3 januari van het jaar 2015. Prins Rick I en zijn minister Gaston.